Zondag. Van de baan. Je pil. Oh, dankjewel, Abby. Abby, jongen. Zit alles erin? Vitamine A, B, C, D, X, Y, Z, nog eens? De complete cocktail. Een prof wordt leeg zonder jaloers op wordt. Dankjewel, Abby. Dankjewel, jongen. Maar is het nou wat ze verstaan of wat je doet? Ja, want juist dan ging je nog nooit op sport niet. En je weet alle dagen patat en frikandel. Frika. Nee, Abby, nee. Nee, dat doen we niet meer. We gaan ons lim radicaal omgooien. Want ja, mijn motto is nou, beter zoen als roem. Ja, beter in één keer kleer als elke dag een beetje meer zuidmemmelt dit. En alles op zijn tijd, maakt het me bleed. Oh, alle kikkers in kroren, Abby. Alles op zijn tijd, maakt het me bleed. Alles wat op zijn tijd, drinken, eten, sporten, sliepen, genietje, op vakantie. Alles op zijn tijd. Ja, denk nog maar aan uw Studio F, hè? Ja. Alles programma's. Ja. De radioprogramma's, de nice-programma's. Ja. En bel. Daar. Oh. Net ver, hè, Abby, net ver. Alle frikandel in kronen, net ver. Ik wil je gek, ik wil je gek. Nou, we zullen Sjen. De vorige keer wie ik in 42 seconden boppen. En dat mat sneller kennen. Onder de 40 seconden. Dat mat het wel wezen. Oké. Klaar voor de start. En go! Oh, yes! 39 en een hele seconde. Just wel. Als maar genoeg traint, dan was het beter. Lekker. Van sporten was het fit. En boven dat ik hield dit beziekje om sterker of liniger of vlugger te worden. Misschien kan ik ooit een keer wel binnen 30 seconden boven wezen. De vorige keer kon Sjen dat Nathalie en Celine zowat alle dagen een training binnen op de turnschwallen in het Jernveen. Zodat dat mij een serieus doel. Ze willen echte topturnsters worden. Misschien wel de besten van de wereld. Wanneer bist goed genoeg? Als je eerst wordt op het WK. Ja, maar De Olympische Spelen. gewoon die doelen die je haalt. Ja. Die je voor jezelf stelt, de doelen. En als je dat haalt, dan ben je voor jezelf al genoeg. Goed genoeg. Welke Olympische Spelen sturen we daar als eerste op? Op welke Olympische Spelen stiet Celine op de balk? 2012 en 2016. Is dat zo'n doel of niet? Ja, eerst 2K en dan zie ik al verder. Maar dan is wel 2008 de eerste Olympische Spelen. Dan daarvoor. Trainen meiden, zet Ja. hem op. Ja. Nou, net elke niet zal zo'n echte topsporter worden zelfs, maar dat hoed ik net. De meeste mensen die sporten gewoon omdat ze het leuk vinden.
Of om er fit en zoen bij te blijven. Omdat het waan kerst lid worden van een sportvereniging. Maar de kerst het vanzelfs ik al in het waan. Trok regelt wij een eindje te draven, te zwemmen, te fietsen. Of trog zo nou en dan die treppers even op een del te rennen. Het is goed voor die spieren en voor die uithoudingsvermogen. Die conditie. De meesten van jem zal ik wel op een sport zitten. Van elke 10 ben ongeveer zo'n lid van een sportvereniging. De populairste sporten zijn zwemmen, voetbal, gymnastiek of turnen en tennis. Maar de kerst vanzelfs ik hinderrieden, keertsen, korballen, judoën, hockeyen of vierleppen. Voor een soort band is het moeilijk om een leuke sport uit te zoeken. Er ben ik zoveel mogelijkheden. Daarom is het goed om na te denken waarom als het een sport wordt. Was het graag binnensporten of juist lekker boeten wezen? Was het een teamsport waan of lekker alleenig? Was het een balsport waan of liever een sport die draait om lienig wezen of sterk? Maar is graag zwemmen of draafst liever terug het gas? Als daar een keuze in makkest, is het vaak makkelijker om de goede sport te kiezen. Nou, dat sporten goed is voor een goede conditie, daar houd ik nou mee op, dat wist nou wel. Maar net alleen nog sport is goed. Het is ook belangrijk om goed te eten. Genoeg te sliepen. Dan denk je misschien dat het dik in water is met die conditie van vandaag. Maar hoe is dat zeker? Nou, er is een test betocht om dat makkelijk te meten. Er is alleen nog een pgm nodig. En die test, die doe ik nou. Ze nemen de Cooper-test. En het idee van die Cooper-test is heel eenvoudig. Ik moet 12 minuten draven. En na 12 minuten, dan meet ik de afstand die ik draafde. Hoe verder, hoe beter mijn conditie. Nou is dat het enigste lastige. Ik moet dus wel meten wat die afstand is. Maar als ik dat nou op een voetbalveld doe, dan is het wel heel eenvoudig. Want een voetbalveld is 50 meter breed, 100 meter lang. Dus als ik een rondje ron heb, dan heb ik dus 50 en 100. Nou, keer 50 en 100 is 300 meter rond. Nou, als ik nou na 12 minuten meet hoeveel rondjes ik die in heb, dan weet ik die afstand. Goed, hoe 12 minuten maar eens even wersjen hoe dat aanrent. Intussen kunnen we mooi even zien wat de beste manieren binnen om fit te blijven. Om te beginnen, hoe meer beweging, hoe beter het is. Alle dagen moest de meesten 1 uur in beweging wezen. Dat hoeft net altijd sport te wezen, maar kan ik gewoon boetenbladje wezen. Naar squallen rennen of fietsen of wat klusjes in en om een huis doen. Kun je je wel voorstellen dat dat beter voor je lichaam is als achter de televisie of de computer hingen. Daarnaast moest hij eens minstens 2 keer in de week flink inspannen. Bij een sportclub trainen, fietsen of draven. Oer draven praat. Hoe gaat het daar? Gaat goed, ja? Niks aan de hand. Gaat prima. Het wie een prachtige maaitijdjoen. Overal in het Grijdelaan winnen de boeren en haar arbeiders om het gas meen. Er winnen nog geen trekkers, like als joer te dij.
De mannen stien alle jaar in een riege, met de seinen in de hand hoe het veld boegt. Met lange, trage halen mensen zaad gas. Mooi, maar zwier werk. Adam draafde aan het land voorbij en gniesde. Sje die man toch eens beuldig, je dochter. Blied dat ik dat drege werk net hoeg te dwaan. Adam wie dan ik geen boer, maar een sportman. En wat voor een. Hij kon het hutste draven van heel Friesland. Ze neemden hem daarom ik Adam de Hutrenner. Hij wie een training voor de Olympische Spelen die deze simmer houden worden zongen. Zo nou en dan kon Adam het net litten om even wat naar de seine meners te razen. Min werkman, roep er dan leidend. Je kan beter bouwboer worden, misschien? Dat wie net aardig verzels. Maar de meesten konden Adam zijn flauwe grappen wel verneren. Elke niem wie om eens grutsk op de man uit haar eigen streek, die het zo verneemt hutrinner wie. In de vjette stie een man hieldo allinne in de grijde. Hij hier ging overal aan, maar een wit gewaad. Hij wie ik net ontmeen, maar hij hier de seine over het schouder. Adam zich verheerd en toch dat het misschien wel aardig wezen zou, deze vreemde arbeider even schrikken te litten. Hij sprong over de sleet, roen op hem ta en joeg hem een tik op het achterste. Maar doet de man hem omdraaide, waat het Adam kjel om het het. Dit wie geen boerenarbeider, geen gasmener, dit wie meegere heim. Het spook bij de seine, de geest van de deer. Als meegere hein die mij zijn seine rekt, dan is het mij die lippen dien. Adam joeg een gjalp en zet het op een draven. Wat weer blieb dat er zag het rinnen kon. Dat spook zou hem nooit bijhouden kunnen. Maar doet Adam na een paar 100 meter om zich, zie het meegere hein nog vlak achter hem. En het lieke als roen er op Adam in. De seine zwaaide driegend boven zijn hol. Hij mast wat betinken. Daar, mits in het loon, stie een beem. Een van de toeken wie het tin en hong leeg. Adam roen op de beem ta en pas vlak voor de toeken bukte er, zodat het er roen de tror in kon. Hij zeeg om. Hein koos haar vlug net bukken. En de toeken snijden in één keer zijn holle van de romp. Maar de romp roem verder. Wilste de holle al draaiend trot de loft vleeg. Een paar meter verder, hoe wie het mogelijk, voelde holle weer krek op de hals van Hein. Als wie er niet het pad. Adam werd nou echt benauwd en bezocht nog hudder erin, maar dat hielp hem niet. De geest met de seine kon hem makkelijk bijhouden. De punt van de seine rekke haast het schouder van de hutrinner. Adam roen op een sleerta, zo breed dat alleen nog een grut atleet er doorheen springen kon. Hij zette al en kwam er krek doorheen. Weer zich Adam om, maar Hein wie net gek en broekte zijn seine als pols. En zo sprong er de sleet, als wie het neert. Paniek, wat nou nog te betinken. Boppe dat rekke Adam achter de poest. Hij kon dit net lang meer volhouden. Hij zou meegere Hein er nooit uitrennen. Misschien was er hem een verstopje. In de vjette zeeg er een pleats. Misschien kon er daar in het heer in een stal een plakje fino om in bij te worden. Gelukkig. De deur van de stal die iepen. Adam vleeg naar binnen. Meegere Hein stwarmen erachterom, maar die hier net schoon dat de deur van de stal net heeg genoeg wie.
Mij dat hein eronder trochroen sloeg de voorrein van zijn zijnes in het poppenstukken zien. Van de weerslag klapte het grutte mes naar voren en stuts hein in zijn reg, dwest op het lief in en kwam er aan de voorkant weer uit. Sa stuts meegere hein, de geest van de deer, hem zelfs deer. En van die dag af hoefde ik geen uur meer bang te wezen voor deze man mij de zijne. En Adam, diezelfde simmer woener van alles en elkenien en water Olympisch kampioen. Maar sa hut als op die maitijd jong, had er niet weer hoe het erin. Nou, dan stal mijn Gruttenberg heen om even nu te resten. Ik wil nog doen. Maar ja, Coopertest, hè? 8 minuten. Nog 4 uur te gaan. Wat echt heel belangrijk is om fit te blijven, is goed te eten. Zo, nou is dit wel heel lekker vanzelfs. Maar net goed. Te vet, te zwierd, te machtig. Jammer, hè? Goed eten is dit. Op deze tafel ziet dat jongen dat het eens alle dagen nodig hast om goed, fit en zoen te blijven. 3 stikken volkorenbollen. Biscuit of crackers ken ik. 2 of 3 jirpels of 2 of 3 opscheplepels ries of pasta, 3 opscheplepels groente, 2 stiks fruit, een hele liter molke, een plakje sies, een pietje boter, 50 tot 100 gram vis of vlees of een ei en een liter drinken. En oh ja, daar hoeft het net al in een keer op te eten. Het beste is om het te verdelen over 3 meelendijs. Waas tussen de middag en jongs. En oh ja, tussen tron net de volle snoepen vanzelfs. Echte topsporters letten heel goed op wat ze eten. Alle jaar zorgen ze ervoor dat ze net de volle chips, patat en oorvet goed eten. Maar dat is net genoeg. Een topsporter moet precies weten wat er binnen krijgt. Want in eten zitten de bouwstoffen die ervoor zorgen dat zijn spieren, zijn conditie en zijn gewicht ideaal worden. Bij elke topsport jet weer een oor eetpatroon. Deze bodybuilder moet vooral sterke spieren hebben. Daarom zorgen bodybuilders ervoor dat ze vooral proteïne krijgen, eiwitten. Proteïne zitten vooral in vlees, vis, aaien en molken en zijn nodig om spieren groeien te laten. Bodybuilders eten dan ik een soort van dat eten. Vaak wel 4 en 6 keer daags. Dit moet vanzelfs verspreid door de dij gebeuren, dus ging gewoon van haar nachts speciaal van Bertel om nog even een eiken te bakken of een stuk vlees te brieden en op te eten. Minuten zit erop. Oké, nou even rekenen. Ik ga zo'n hele rondjes dienen. Dat is zo'n keer 300 meter, dat is 2100 meter en nog een rjocht eind. Dat is 2200 meter. En dan ben er speciale tabellen, want dat had ik nog maar in leeftijd te krijgen.
En ik zit in de categorie tussen de 30 en de 40. En dan is 2200 meter goed. Gewoon goed. Ik ben fit. Nou even nu het rest. Oeh. 2200. Oh. Patat? Wat doe je met patat? Je kon er dan niet meer onder die dag. Nou, nee, denk het maar op. Molle, kijk eens in de krop. Nee, Appie. Eet maar lekker op, jongen. Hè? En geniet er maar van. Lekker, hè, Appie? Ja, Maar wist je wel, Appie, dat zo'n bakje patat, die bukje maar 1 kilo groeilid. Ja, Appie. En dat vet gaat nooit meer uit je lichaam. En dan kan je er slim ziek van worden. En volle slapper trek van patat, Appie. Ja. Ja. Nou, je hebt wel gelijk. Nou ja, doe het nog voor.